Als niet hoe klein je bent. Morgen zal het vrede zijn. Zal de zon je strelen. Zal de wereld weer een speeltuin zijn. En kun je rustig spelen. Ja? Hoe ging het? Het ging hartstikke goed. Het was echt beter dan de vorige keer. Ben je zenuwachtig? Nee, eigenlijk gek genoeg niet. Je staat op het moment en dat is natuurlijk heel even de zenuwen, maar dat is als je helemaal zingt, dan is het zo weer over. Maar heb je in ieder geval de zin in volgende week? Ja, ik heb er heel veel zin in. Het gaat echt hoogtepunt worden van mijn leven. Dus echt, ik heb er heel veel zin in. En hoe lang heb jij al voorbereid op deze act? Ik denk ruim 3 maanden zoiets. Echt, redelijke tijd wel. En deze deed je samen met de andere twee? Die zijn nu een spul aan het pakken en hebben we echt heel veel samen geoefend. En die kwam er dan op het laatst nog bij. Maar ja, gewoon heel veel geoefend samen en dat ging echt super goed. Het ligt echt met elkaar. Didn't see it coming, no kind of warning. I can't work out what I've done wrong. His clothes are missing, but his keys still here. Please, somebody tell me what's going on. My baby's got a suitcase. He's telling me it's too late. But told nobody, please don't ask me why. Cause all I did was love him, but I can stop it walking. My baby's got a suitcase. 1, 2, 3, 1 for the money, 2 for the show. 3 to get ready now, go get loaded up. What you can do anything to lay off my blues that shoes. Why you knock me down, step in my face, send my name all over the place. Hey, you can do anything what you want. Hoe ging het? Ja, goed. Ja, goed. Ja, ik vond dat droomshot altijd wel een beetje raar, maar het ging wel goed op zich. Het ging niet zo goed als de vorige keer. Zijn jullie eigenlijk zenuwachtig voor de bonte avond? Nee, ik ben nooit We zijn nooit zenuwachtig. zenuwachtig. Nee, alleen als ik een cijfer terugkrijg of zo. Hoe lang zijn jullie eigenlijk al bezig met deze optreden? Dit optreden. We zijn al samen iets van 2,5 jaar, 2,5 jaar. Ja, jij een jaar, maar. En we geven optredens sinds 2,5 jaar al. Maar Dus, we zijn hier bezig met Ja, dit met- optreden zijn we nog niet zo lang bezig. nee, dat liedje dat hebben we in een weekje geoefend of zo en dan verbeteren we steeds de hele tijd. Ja. Dus jullie willen eigenlijk wanneer je echt oud zijn, echt een eigen band wilt beginnen? Ja, En dan, een beetje beroemd worden en geld verdienen.